Hoe kan de provincie de gemeente Sluis helpen bij het vitaler maken, zowel planologisch, bijvoorbeeld woningen mogelijk maken om deelprojecten die geld tekort komen te dekken, maar bijvoorbeeld ook misschien met een financieel fonds? Nou, het is fantastisch om te zien wat hier aan kansen zijn in Sluis. En de provincie is de provincie Zeeland en Sluis is onderdeel van de provincie. Dus ik ben heel blij dat we afgelopen jaren elkaar heel goed hebben gevonden in samenwerking. Schouder aan schouder kijken, wat zijn kansen, wat zijn mogelijkheden. En dat leidt ertoe dat er intensief overleg is over de projecten, over ruimtelijke ordening, over de woningbouwmogelijkheden, over de keuzes die de gemeente daar zelf moet maken en hoe de provincie daarin kan helpen en kan faciliteren. Op verschillende manieren, want dus als u het over geld heeft, niet alles gaat over geld. Hoe kan de provincie u als gemeente helpen om vitaler te worden, bijvoorbeeld planologisch door woningbouw mogelijk te maken voor nieuwe werknemers die hier ook willen wonen, maar bijvoorbeeld ook financieel? We hebben best een behoorlijke opgave te doen in de gemeente Sluis als het gaat om bijvoorbeeld herstructurering van verouderde woningen. Gelukkig heeft de provincie daar ook een fonds voor in het leven geroepen. En daarnaast hebben we natuurlijk gebruik gemaakt van een aantal regio-deals. Dus dat zijn regio-deals om de leefbaarheid en bepaalde knelpunten die er zijn tot een oplossing te brengen. En dat zijn een aantal projecten in onze gemeente die daarvoor in aanmerking komen. Maar samen optrekken en gebruik maken van kennis en kunde om de goede dingen te doen, dat is enorm belangrijk. Kunt u wat concrete voorbeelden van projecten noemen? Ja, zeker natuurlijk. Wij zijn ontzettend ambitieus als gemeente. Ik noem als voorbeeld het havengebied Breskens, waar op dit moment de bouw plaatsvindt van 151 appartementen, maar er moeten in totaal 450 worden. Waar ook de provincie ons goed in ondersteunt, zowel bestuurlijk gezien, maar ook met financiële middelen. Maar er is ook een project om oude woningen op te knappen. Daar wordt ook hier in Zeeuws-Vlaanderen gelukkig heel veel gebruik van gemaakt. Leegstaande panden is er een subsidiemogelijkheid. En het belangrijkste is natuurlijk dat de gemeente met haar inwoners zelf bepaalt waar ze wat wil. Natuurlijk, we staan hier in Cadzand-Bad, wat niet alleen door de gemeente, maar dus met name de ontwikkelaars die dit oppakken. En heel Cadzand-Bad in feite een boost geven om mee te gaan met de tijd van 2020 en verder. Daarnaast hebben we natuurlijk Masterplan Nieuwvliet, wat nu loopt en waar we via de provincie ook een bijdrage hebben gekregen puur voor het masterplan op zich, maar daarnaast ook nog middelen vanuit de regio-deal. Dus dat is tweeledig in feite en waar we natuurlijk ook ondersteuning voor krijgen om die projectontwikkeling handen en voeten te geven. Nou, een van de nieuwere projecten is een project wat we gaan doen bij Groede. Dat is nog vrij recent ook allemaal om te kijken om de infrastructuur bij het strand ten opzichte van camping Groede, om die ook inderdaad ruimte te geven en opnieuw in te richten zodat het ook veilig wordt voor verkeer wat daar plaatsvindt. Ook daar zullen we een beroep waarschijnlijk doen ook op de regio-deal. En we hebben natuurlijk het hele nieuwe project waar nu de verkenning voor plaatsvindt. En dat is dan Vitaal West-Vlaanderen.